Hoe warm wordt het in de steertezeel van het provinciehuis als koningin Beatrix op 22 mei datzelfde provinciehuis officieel iepen zal? Op die vraag moet er het antwoord komen. Ingrediënten, een zeel vol ambtenaren, controlkamer op de 8e verdieping en Teken van der Meer. Want ja, ze moet wel een uur lang vermakken worden, hè? Dus jouw taak is om de boel op te warmen hier? Ja, precies. Ik zit in het voorprogramma van de koningin, zei het eigenlijk. Hè? De koningin zit maar de iepening een uur lang in de steertezeel te luisteren naar afspraken en muziek. Maar gasten erbij is het drukker als mijn gewone steertevergadering. Het is een oude zaal, er zit wel nieuwe techniek in, maar sinds dat we verhuisd zijn, dat we terug verhuisd zijn, zijn er nog nooit zoveel mensen in geweest. Dus we willen het gewoon zeker weten. Ja, hier is 14 euro. Kijk maar een oor van hij zijn keertje. Dan wil ik graag hij maar een oor ja ertussen, want ik heb mij nog niet, dat vind ik zo gezellig. Wie had zo verschrikkelijke druk. Teken van der Meer praat en praat en praat, maar volle warmer wordt het er net van. De begintemperatuur was 21,7 graden. Dus tijdens de proef liep de temperatuur op naar 21,9. Hebben wij wat bijstellingen gedaan met het minimum inblaastemperatuur. En op dit moment zie je de temperatuur weer dalen naar 21,7. Maar ja, nou is het juist wel wat zuterig waar. Misschien is het op de dag dat de koningin komt wel 30 graden. Het zou geen problemen geven, want hier zit mechanische koeling bij. In het luchtbehandelingssysteem zit een koelbatterij. Daar kunnen we door middel van gekoeld water de buitenluchttemperatuur laten dalen tot weer de gewenste inblaastemperatuur. En, hoe wie het bent? Wie hartstikke leuk, we herlaken. Gie prima. En qua temperatuur? Die wie hartstikke goed. Voel me heel botta. Kom goed.